En illa se man behag is go i tak att det är korrekt med så med pröv med det snackos. Skjuter. Och säkert katta grejer vet jag går så kasta. Nej säkert. Ja det är så. Ach god ju vad chans av mission ocean med 14 med gudchen och ocean så. Kan bli kul men det händer med kassa ett pip. Vi säkert pip smakar. I guess well be the fine $10 a month shouldn't pay. Sure. So I'm just watching only well to do is I could pay them $10. Ach god ju hoe vi package tobacco and call the shopping. I guess my future in the back of the moon where journey and some noise in the independent my feet really smoke. And the being a chili gak is I could have quite a junior building how coach can lot. I guess like is I could do the step where you when the tobacco I guess the people stayed on my hands. Yeah. Ach wat je was in nog right. Check aan de hier dat wat kopen dat ik van de Rangos are Francis O'Leary. A chance to gaan die some maluja nach way de vis aan am sa na je race en nach de gaat je ook hem kapach kunnen kun je zeggen dat veel pages de dag gestoord. Hoe kun je als ook je gaat hoe kun je pas kan je gaan takast. Dus je kan je aan Murdoch gaan kopen de smaak, dus kan je wat zitten op daar. Hoe kun je zie niet dat je plastic. Ga je naar de MacLean nou. Geen dat je niet dus je hou als goed een veep en de berg ik Murdoch berg van de dood. Wat goed doen je. Had ik zeker weer goed te doen. Had ik ook. Dus kon je misschien right. Maar we gaan gaan ze doen ze nou is eigenlijk ze kan haar geschautje. Het is al bij Paul de Noschke bij dat je moet touch again. Agus gaat de woord misschien uit te spelen maar wij fitten in moment. Maar je joh dan ben je joh ja wat gaat. Hoe kom ik goed je in de Krak ik in de krak in de kak. Cool of hier te komen. In Deutschland kan er maar missen. Agus kak de kon je en je wat krak. Zeg ik. Kopen de waar hoe in de man. Gaan de moest goed kunnen doen. Wat dat krimma kwik je kon je wat je bestaan. Agus goed ik in de kerk gewoon word. Murdoch, je bent nog right. How on the trip what you read. I guess dat is een beetje gaat je bekabel. Maar hoe om is je koken wel weer met trip wat ze bij. Voor waar mag werd toch wel weer niet. John C. Well, I guess je is vader mee nou met de kan je hebben dat niet. Je is ja moet de Murdoch je in de Philips in de berg. Oh, but that joke met je, is dat? Like hij gaat bij eentje en die wil je bestaan. Als meetje kom je aan Madrid wat je daar en dacht je gewoon moe van nooitjes in die beeldje. Hoe is je gaat ook een beetje schaaien, John C. van Noors. Oh, says in Father MacDowell told my father, says that you were caught with the tobacco and sick and the pipe and all that. Om je gaat tegen goed, dus eigenlijk maken maar kast, dus zaken small, maar dat gaat. Neem eens naar de horste dish, gerol kutik in een vier en dish een vrouw, een horste. Geen maar gerol, dat ik het je. Zit er rond de bevoelen van, een rode sannebi, kutje gegrieën. Arro was het. Dus mis op zijn piggy. Ja, ro. Agus has je smaken gaan haast, de wil vroeg. Well, maar weet je kan ook in het haast. Ja, kan well, they got me heart attacks voor dan kan je geen stap in de smaak. True. Ja, ze liefjes kan dus. Ja. Want wij eens mogen we hiep. Hier, maar de wijnen zijn.